Welkom, ons is nou in die Kaap, ons is by Kerotech. Ek het vir André Groenewald, genoemd Joepie, hier en... Ek het vir Arend hierso. So, ons het vandag bietjie kom kuier om vir julle presies te wys hoe lyk dit by Monosem en hoe word hulle aan mekaar gesit. Kom ons gaan. So Arend, verduidelik my bietjie, wat kyk ons hierna? Ons swys nou, elke ding wat ons swys, moet op het ziek geswys worden. Ja. En je weet die probleem, die boer zegt, kan je hier langer, kan je daar korter, kan je van mij inmaken wat zo en zo lijkt. En ja, natuurlijk kan ons al die goed, maar elke stuk wat geweld wordt, moet nou eerst op het ziek vastgeklampt worden, dat hij blijft staan waar hij moet staan. En als hij hem aan elkaar weldt, dat hij hem niet uit elkaar trekt. Zo elke nieuwe verandering, wat we voor die boeren graag doen, moet dan nou weer een nieuwe ziek vereist. En ons het rakken vol van hierdie goed, waarop hulle dan nou elke werkstuk vasttrek. So alles hierso voor die tyd is pas, as jy kan kyk daarso, presies hoe hy vastgebouwd word hier. So teen die tyd wanneer hy hier plaas, is alles presies reg opgelyn en reg. Veronderstel om te wees, correct. Als hij hier uitkomt, moet hij zijn saai en hij trekt hem aan elkaar en kom ons kijken gauw naar die oude wat hem zwijst. Hoe klinkt die voor jou voor een MIG welder? Het klinkt soos 'n muskiet op steroids, maar okay. Hij raast niet zoals die gewone MIG welder, hij bromt meer. So, dit is nou Pulse MIG machine. Ja. Lang story kort, een Pulse MIG maakt nou dat die welding niet spetten niet. Je hoort niet die geraas van al die goed wat spat. Ja. Dus je bij je score nou weld. Het beter penetratie. Die werkstuk is nog diezelfde als wat daar van die jig afkomt. Ne? Met de Pulse MIG is niet zo bij hitte in die materiaal dat hij kan trekken. Zo ons het een score weld, ons het een beter weld en ons het minder om schoon te maken. So jy kan ook nou nie iets uit niks uitmaak nie, nee. Iewerster moet die materiaal vandaan kom en waarmee jy werk ensovoorts. Verduidelik my gou. Net zo. Jij staat voor een rak wat nou een klomp tubing op het en dat is Bayer. Want als jij niet hebt, kan je niet krijgen. Want al die planters in Zuid-Afrika is moet maar bezien dein balk. Ne, dit is een 178 mm square tubing. En dan het Monosem nog zo lekker anders size, dat is een 5 duim. 127 mm square tubing. Dus niet zomaar bij elke staalhandelaar waar je dat van die rak af krijgt. Zo ons moet een klomp hier aanhouden. Dat ons die groeitjes het wanneer ons planters bouwen. Bij die tubing is het nou bij belangrijk, want die grootste stuk van die planterraam is maar tubing. Ne? Hij moet door de specificaties rechtheid wees en hij mag ook niet een twist in hebben. Want anders dan past ons ijsters in elk geval niet op niet. Zo als ons niet hier zeker maken hij is recht, dan gaan we daar waar alles zwijs zien, hij past niet aan elkaar niet. Zo als je nou mooi korrel en die klomp tubing hier op je rak zien, dan zal je zien ons het Bayer en dis regheid. My pa het altyd gesê, nee, sonder die regte tools kan jy nie boer nie, maar lyk my sonder die regte tools kan jy ook nie bou nie. Verduidelik my, wat gaan die aan? Ja. Ons het 3 CNC draaibanken en ons het 4 CNC milling machine of machining centers. Die draaibank, verstaan elke ou, is vir die penne en die buste, waarop 'n planter mos nou ook Bayer is. Die milling machine is nou voor allerhande andere flat surfaces en rechte gaten. En je ziet, ons het meer als draaibanken, want ons machine bij hier castings. Ja. Ne? Dit is een bracket of een arm. Ne? Hij moet een plat surface hebben, hij moet zijn rechte tolerantiegat hebben, want hij moet nou hier scanneren, want daar moet nog een beetje ingekapt worden. Hier houden we die SKF-bearing, daar houden we die downpipe, hier moet nog gaten in komen. Die werkstuk wordt niet meer geswijst, is nou cast steel, maar hij moet nog op die millingmachine al zijn gaten en zijn surfaces krijgen. So julle is daadwerklik plantervervaardigers, nie planterassemblers nie, nee. Ons bouw Bayer, ja. So Arend, ek wil net weet, hier agter ons, Wat is baie dit? groot ding met twee goed wat draai en keer nou maar vir my 'n prentjie in hoe werk die ding actually? Dit is een wheeloperator Ja. en hij sandblast, shotblast, niet zoals daar in ons groot kajuit met die air en die arme ouwe wat binnen in die cabine moet staan met zijn vol mond die aan.
wat een tamelijk moeilijke job is. Hier is nou een kabinet wat gerabbereis is. Jij hangt die items op die, ons noemen hem Christmas tree, want hij lijkt zo. Hij wordt ingetrekt. Die dieren worden toegemaakt. Hij engaged boer met de motor, dat hij in die ronde draait. En, nou moet je hier langs die dier voorbij kijken. Hier is dan nou 3 motors wat die soort gooi, mechanisch, niet met air niet. Zo alle spinnen van 3 verschillende hoeken, terwijl die producten in die ronde draaien. Al wat die operator moet doen is ophangen en hier afhangen, dier toemaken en knopje drukken. En tussen 4 en 8 minuten is die goed schoon. Hoekom is dit so belangrik om hulle so aggressief skoon te maak? Als ons shot blaast, is die materiaal schoon en er is rof om die verf beter vast te houden. Want ons hou nie van verf wat afdop nie, nee. Gepraat van verf, kom wys my 'n bietjie waarmee jy besig hier om die hoek. Nou luister, dit lyk my jy het te min om te doen, nee, want waarmee is julle nou actually hierso besig nog? Ja. Ons het een nieuw gebouw opgericht. Hierdie ding staan nog niet lang nie. Hier was nou die dag nog bomen en nog grassen. In hierdie nieuwe gebouw het ons hier een nieuwe spreiboef. En die oude ene het ons uit die vorige plek uitgehaald en hier geplant. Dit geeft voor ons meer capaciteit, want ons het nou 2 waar ons voor die tijd ingehad het. Ja. Hij gaan weer eens voor 2 keer topcoat. Hierdie is, als kies 2 keer primer, hierdie is 1 keer topcoat. En ons het belegd in een nieuwe spreiboef voor beter ventilatie. Dat baat niks voor jou niet, dat is net voor ons dat ons minder verf moest en makkelijker filters zijn. Maar ook om meer tijd te hebben om die paint recht te laten curen. Die paint moet 2 dagen nadat jij al vaart en jij denkt die ding is recht, 2 dagen staan voordat ons omschrijven en met hem werkt. En dus is die plek zo groot en dus hebben we al die spasie nodig. Jy sien, so backdoor jam. Okay, right, so. Nou het ons al karretjies, ons het hom geverf nou al, wat's volgende? Waar ze aan elkaar zijn. Right, sê vir my, ons is nou hier waar julle die goed aan mekaar sit, nadat die hele proses nou deur is. Verduidelik my gou hier, hoe hardloop die goed, en is dit eintlik die hartjie van waar manne sê nou al jou jare se ervaring en alles nou hier by 'n punt by mekaar kom. Goed, man. Daarachter is die subassembly. So, elke karretjie wordt geprept, elke kunstbestoel wordt geprept apart voor die tijd. Elke kunstbesbak wordt uitgesneden, zijn gaten gemaakt, zijn footy-system op een zekere deel van die lijn en dan eerst komen die groeitjes bij elkaar. Ons heeft goed trekkers en verkeizers nodig om die stukken op elkaar te zetten en dan hopen we maar die ouwens zitten op die rechte plek. So, hoe werk julle kwaliteitsbeheer as dit kom hierso? Je hebt nog niet gehoord van die pijnen, want dan stuur je naar die rechte boeren toe. Ah, jy sien. Ja, nee, dit is natuurlijk zo dat die hydraulische lot is die 3 mannen gaan doen wat aan elkaar hydraulica doen. Die karretjes is geprept van mannen wat aan elkaar die karretje prept. Die ramen is aan elkaar gezet van die wat die ramen doen. Die kunstbespunt is weer aan het team. Zal zinneloos wees om dan hij en dan hij en dan hij die verschillende werk te doen. Kwaliteitscontrole is een lang checklist en dat is voor die plant, de andere ene als voor die Quadmax, de andere ene als voor die Wingmax. Elke keer als dan die veld iemand van mij op die toeren trapt, dan bel ik dadelijk hier naartoe en zeg alsjeblieft, voor die volgende keer alsjeblieft daar in een oor kijk, want ons het hem gemist. Zit dit op die checklist? Net zo. En zo wordt die checklist nou al de jaren lekker lang en ik denk er is nog bij bladzijde 2. En dan is het een ander span wat natuurlijk weer checkt. Of een andere persoon eigenlijk. So, dat is niet hij wat die werk doen, dat is zijn collega wat moet kijken, is er recht. Die bouten, zal je zien, het zulke kolletjes op. Dat is ook maar wat bijenmaatschappijen doen. Elke werker heeft aan een klier, zodat je weet wie die bout moest vasttrekken. Nee, dat gaat niet daarover dat het voor die boer nog iets baat, of die kolletje nog geel is van Hans of blauw is van Gert. Dat gaat daarover dat hij wat hem vasttrekt. Hij weet, daar is zijn klier op. En hij gaat op die toren getrapt worden als hij niet vast is. Niet.